Al vele jaren staat er naast de spoorwegovergang op de Groene Straat een opmerkelijk pand in aanbouw. Het intrigerende huis op nummer 339 staat nu voor 4 ton in de verkoop. De nieuwe eigenaar zal het gebouw met de ronde vormen nog wel even moeten afmaken. Mijn grote inspiratiebron voor het ontwerp was Gaudi. Daar ben ik helemaal wezenloos van. De uitdaging is om er een woon-werkpand van te maken en het meteen heel erg leuk en charmant te laten worden. En dat hij niet te groot lijkt, het pand. Daarom heeft hij ook allemaal ronde hoeken gekregen. Als het pand rechte hoeken had gehad, dan was het veel massiever geweest. En daardoor krijgt hij nu een veel vriendelijkere uitstraling. De ontstaan van het ontwerp zelf is door de gemeente best goed opgepakt. De welstand zelf was een beetje verdeeld. De dames waren allemaal voor en die waren gelukkig de baas, zoals bijna altijd. Het beginpunt van mijn huis was zo energiezuinig mogelijk, dus het heeft ontzettend hoge isolatiewaarde. Het heeft ook een A-certificaat gekregen. Toen was ik nog maar halverwege met alle dingen invullen, toen zat ik al op A. En de stookkosten, ik betaal nu 117 euro in de maand, dus het is bijna niks voor een vrijstaand huis. En ze stok ik zelfs nog de garage mee in de winter. Dus het is ontzettend goed geïsoleerd allemaal. Je kunt het ook al zien op het dak, er ligt nog steeds sneeuw op. Ik ben dus in 2000 begonnen met bouwen. En in 2008 kwam dus de crisis aanzakken. En toen is mijn omzet met zo'n 80% gedaald. En dat heeft dus heel lang geduurd voordat ik eindelijk weer een beetje weer op de benen kwam te staan. En nu ben ik zover dat ik bouwsystemen heb ontwikkeld en verlichtingssystemen voor industrie. En daar heb ik een groot pand voor nodig, industriepand. En een groot huis voor mezelf en een industriepand kan ik niet naast elkaar bekostigen. Er zijn gelukkig een aantal mensen die erg enthousiast zijn. Ja, ze zien allemaal een beetje op tegen het verbouwen, terwijl er nog helemaal niet zoveel meer hoeft te gebeuren. Het is voor een liefhebber gewoon. Als een liefhebber daar heel even doorheen kan kijken, dan is het geen punt. Dus het is binnen een paar maanden klaar en dan kunnen ze erin. Het gevoel om het te verkopen, ja, eigenlijk vind ik het, ja, het is wel aan de ene kant wel een beetje jammer. Maar aan de andere kant, het is maar een huis. En het leven gaat door. En werk vind ik belangrijker dan wonen. Dus ja, dan gaat het werk het worden.